Nu sta ik hier en ik ga dat, dit is de eerste voorstelling nu echt in een cc, op een groot podium. En dat is spannend, ja. Dat is spannend, maar ja, we zullen wel zien wat het geeft, hè, ja. De 12 Verken, dat was eigenlijk ja, een mijlpaal in mijn leven. Allee, dat heeft mijn leven heel ondersteboven gehaald. En tot op de dag van vandaag. Hè, ik ben nu interviewen, als ik bij de Ronnie naar de beenhouwer ga en ik bestel 150 gram salami, dan is er altijd wel een achter mij die zegt van, Thyssen, ah wel jong, is dat je 13e werk? Ja, een voorstelling, het 13e werk. Een beetje eigenlijk ja, een terugblik op mijn eerste 50 jaar op deze planeet. En een aantal verhalen van de 12 Verken. En voordat ik het goed en wel wist, stond ik vlak voor de pauze. En in een fractie van een seconde, ik weet het zelf niet meer, dat was een bliksemschicht en het eerste wat ik gedaan heb, is die zijn hand vastgepakt. En ik ben beginnen te tellen. 30, 9, 18. Op het podium staan, voor het publiek, dat dat echt voor u komt, niet als opwarmer, hè, want dan staat het in dienst van uw presentator. Dat had ik eigenlijk al veel vroeger moeten doen. Je kunt alleen maar hopen dat de mensen een hele goede avond hebben gehad en dat ze goed gelachen hebben en dat ze er iets aan gehad hebben. En dat is eigenlijk een geweldig gevoel. Ik heb zo apneeduiken gedaan, hè, zo langs een slee naar beneden zonder zuurstof. Zo, hè, je maakt die los, voep, we gaan naar beneden, zo 20 meter diep de zee in. En dat is ongelooflijk. Er zijn er drugsverslaafden hier. Ja, we mogen het zeggen. Kom maar dan niet, je moet deze doen. Je wordt daar, ik weet niet hoe high van. Dat was echt wel een revelatie, ja, zo van, dat is een heel andere persoon. Ik kan ongelooflijk goede verhalen vertellen. Ja, en dat persoonlijke, dat vond ik er heel knap aan. En ja, zo dat opbouwen, en ja, ik vond het heel goed. Ik heb me goed aan gezegd. Is het nu ernstig of is het niet ernstig? Meent hij het niet. En dat heeft hij vandaag in zijn stijl gedaan op het podium. En het is heel geslaagd, vind ik. Dit hoop ik wel tot het einde van mijn dagen te kunnen doen. Echt waar. En dat gaat waarschijnlijk eindigen als ik 70 ben in Homes kan spelen, maar daar kijk ik al naar uit. MUZIEK